je top aan, man? God kan laat, je moet je altijd gewacht. Kom je top? Kan je laat mij hoor? Kan je laat mij hoor? Kan je laat mij hoor? One free! One free! One free! One free! Yo! Ik is geboren met een mentaliteit van een wijze man. Ik maak smart moves. Ja broer, ze kan het even voelen aan jouw pressure points. Als ik je 100% uit pijpen sla. Als ik mijn merk laat vallen, dan gaan jouw kruis opstaan. Als ik jou moet school, dan gaan ze slagen met een doodcertificaat dat zij in de leidings gaan. Van mij was er niet toetsen, because wat zij zal passen moet grappen. Ik achtervolg je met de goeie en hij gaat het. Mislimmers, al punten wat zij bij mij gaan krijgen op jouw blaaien. En oera wat ze wil ingehouden, dat is examen. Hij is vast, hij is vast. Hij is vast, hij is vast. Hij is vast. Hij is vast, hij is vast, hij is vast. Van mij moet je dat niet zo luisteren, sorry. Ik is geboren met die mentaliteit van de wijze man. Ik maak smart moves. Ja broer, ik kan het even voelen aan jouw pressure points. Als ik je 100% uit pijpen sla. Als ik mijn merk laat vallen, dan gaan jouw kruis opstaan. Als ik jou met school, gaan ze slagen met een doodcertificaat. Als zij in die rijkjes gaan. Zo mij moet ze niet toetsen, because wat zij zal paas aan jouw grappen. Ik achtervolg jou om jou te gooien naar gaten. Mislimmen is al punten wat zij bij mij gaan krijgen. Op jouw blaaien, van oren wat ze wil ingeroepen, was examen. Man hier, ik heb nog een keer uitgelegd hoeveel body zij trok. Zij zit man hier is ik die wolf, wat ontwoord. Eén mensen naar onderwijs, ik zal die woorden hier. Ik maak gewoon wijs, alles wat zij maken is van de zeeuw, armen en kooswoord. Was allemaal een schijnen, want ik is een different klas, zoals jij les moet leren, dan is het homeschool. Zodat ik als een befokte man lijk. Ik verskaf creativiteit met zelfs meesters een taal gebruiken in mijn dokters aantuig. Al die vrienden wat die wereld zonder kennis van die opdraad dat ik toch verbaasd lijk. Een zoldropping, I know. Zelfs dan raak ik sommige keren rauw. Dan hang ik even die kakenbenen van Riek Lauw. God zijn waren. Wat? Ja meneer, dame keer definitief briek op mijn lyrieken. Dat is een fik, Charlie. Hou liever stil boord op jezelf. Of ik briek alles van jou af. Zij staat blik. Zij moet zitten. Ik ken brazen zoals zij wat die reden weet hoe om te redden. Jullie praat van duigoed, wanneer vrouwmensen in de jaarte van die bus als ik poes in voet zit. Jullie zeggen facts. Jullie zeggen oncreatief, dat is respectvol zit, dat die kraat moet reken. Ze van allemaal in die building en wat kijk van de huis af, die wat ik nou ga doen, als doen wat alle doen. Je altijd vloeken, dat is respect. Because wat zij Sali, zij zal hier lekker veel naar je. Meneer Stern zijn leuk, beetje fijn. De mij moet ze toe iemand redden, maar zijn je partners al nog aan toe je zak. Dus een geest is finaal. Zijn er spelen insecurities en battles? Daar komt de zoring. Want ik zie je frustratie. Ze lijken van mij wat al je betalen voor poesling. Zij die holen voor toewerking. Wat in die dronk zal ik mannen jou laten toesten. Ik paar het zomaar video van op mijn voeten in jouw bek druk. Dan zit daar je alle definitie van bootleg. Zij ze was het aan Bengelek. Hier is mijn plek zonder respect in muis. En direct zal ik een body laat drop. Want de bloed zal steken zijn pekker op prijs. Zij kan maken wat ze wil, want ik doe wat mij past. Kijk hoe warm het in. Als ik best om inwarm, zal het in zijn een cool niveau. Tot zijn schoenen laat op pas. They never fuck with me. Don't rap like me. Zij moet ik een diamond ball, was die Dragon Ball. Was hij was de Popo, die hij is van zin in dom. Ik is op een leven van Goku. Zo zeven je girl. Zij kan mij haar bollen gooien dat ik het bij haar indruk in een spurrenbom. Dat zijn kakkers. Zij toch ook niet zich aan die raam verloren niet. Als ze wel gat in hun zakken. Paas van de plaats. Ja, nuts. Wat doet die? Ja,
bewys vandaan. Sê ze. Kijk hier, jullie zien een die beter rap zien, no? Wil die ding, moest net een dik ding wees. Wat Godse waarheid, die Heer is boeken met kop, mees van die poes op wat hy sê, maak fokkels in nie. Nee, seriously, dis jylle, soos hy lijn, wat hy was nie net skiet, ek is altyd die tool oor die bril, dat hy so mans mense aan kap van. Wat sê Jas, I'm die mans mense in die building, was jou tool al ooit oor die bril, terwyl sy een kap van. As ek groot is, Hy red net cyber Afrikaans, klein bietjie vinnig om julle confused te maak en dan dink jy hy kak is sasgat. Kyk hier, gooi my op hier na en dan hou jy my bier na, because I can also do that. Kyk dit is reg hier man. Op hom kan ek het maak reël met 'n house of hier. Al klaar man, as hy nie reg sê dit. Al klaar man, ja kan jy na jou. Op hom kan ek het maak reël met 'n house of hier en die bindput sal hy sy laaste asem gee. Hou toe, baie keer gaan die pomp sy leefstyl van sy skade weer. Soos ek kom skade gee, natuurlik ek op 'n naaste liefde terug aan die aarde gee. Kijk hier, hy gaan aan sy stoute lyk wat wil hy aan hom vir hom aandag gee. Hy het gedink, hy sê, ware gees nog een man, vanaan, maak ek op vir jou een ware gees. Hy sê, ware teef, want hy skryf sy bankras en dan klop aan sy achterdeel. Maar kijk hier, hy moes obviously meer kakbaas, of waarom, hy meer kakbaas, maar hy sit een klein beetje meer emphasis op sy woorde, zodat hy sinne meer kracht draag. So for example, ek het gedink sy in jou maat sê, maat reels, maar kyk na die maat reels, wat jou maat reels is een nadeel, moet die betrachting moet nadeel. As human time beats, wat sê die? Wat sê die? As human time beats, I think when the saints come off, moet jy van rain sweat is one of the top. When the saints come off, dan kyk, sy moet vir rain pain. Rain sweat, just one of the dogs so waiting on a spray pain. But brother, when you get dark, I get bored. It's semen time, bitch. When the condom comes off, but when you get dark, I get bored. A semen time, bitch. When the condoms come off, it's about to get on now. Ek kan sien die seksuele frustraties met jou confidence. Hy sê, lipa nie kom gebind. Hy sê so, kom benpaai wat kom kreeg, kom sê. Ek kan sien, hy snaak die om kom te drink. Was die incompetent consequent om te kom met die kondom, met ek is kondom. Waarmee water man? Waarmee water? En kom sê, ek kan sê dis maar jong kom te drink, die incompetent consequent om te kom met die kondom, met like it's condoms. My poel is so groot, ek kan besypel met condoms in. My poel is so groot, ek kan besypel met condoms in. Kom ek proef die kontopunt, daar's 'n difference between compassionate en verkom passionate, maar hy is kort nou sin. Sien jy? Ek had a BSA, there's a difference between compassionate en verkom passionate, maar hy is kort nou sin. Sien jy? Hy kom self aan die kom het. Sien jy? Vir hom was het out of this world as hy nog 'n man op hom kom het. Maar kijk hier, als ik kom, als het zo'n fucking zien in zijn
zit te rondkom. Ek kom op sy mond en ek kom op sy pompoms. Sien jy? As die tweede rond de omkom, gaat hij bassen om. Dat is die omkom van die bom. Kijk hier is een domkon. Welke lijn wat ik spiegel zo hier kom, het was een kon. Kijk dan weer, heb dat niet. Ik zou mijn haren vliegen en een aanbreek bij zijn moeder zijn en pretend X-ray. Ik zou pas bij zo'n X-ray. Was ik is van diesel in een triple X-ray. Pizza die blauw movie zoals XXX-ray. Ik wil heet, je moet zien hoe een poepspringen op precies een motor komt met X-ray. Die reden ook hij zegt, because we beter alleen met de race niet was altijd bij zo'n motor kwam. Voor X-race, zijn X-ray license was een mes, hij is zo niet blij. Wanneer hij praat van, toen hij eist de arms, als because hij jacks over, hij moet zijn Johnny Cage. Wanneer hij praat van toen hij eist de arms, is because hij jacks off, hij moet zijn Johnny Cage. Kijk hier, hij wil eerst een speak met reptiles, but hij disappear when there's a real fight, bro. You don't have some zero bars, no cold hard, no cold take my ice cream. What's yes, bring now? What's bring now? Keep your guard up, this is the game now. This noob don't want smoke, and he's picked up at the grass and he's you clean now. Fire is only for everyone. Fire spit me dragons. Ik is Luke. Die nagels lip. Zo scorpion geen koppel op voet als ik fire spit. Was recreatie niet. Volle nummers like I know the cheat codes in this game van de eerste ronde. Kijk die maas op push fatality. Time! I know jokes. Sorry, Yo! Charlie, dit was een draaipunt point, maar vandaag gaat ik slag met een beta scheme, because ik kan beta scheme, dat is een beta scheme. Even als ik slaap op mijn beta scheme, van kijk hoe gebruik ik nou als een beta scheme. Kom even vertellen gewoon op beta een story, because hij is een kind van mijn children. Hier gaat hij op neer, lee in zijn graf, terwijl zijn kop zag, dat is zijn kussen. Zijn gaan zoeken voor materiaal tegen mij, nou kan zijn doel wij, zoals blinken zoals skapen. Ik moet jou zoeken krijgen, omdat zij wil competen in mijn workers, met jouw lakens. Zij die bed verloren, want ik ken jou zo, dat zij dom is zoals die. Jouw rijtjes maken een hitboot, daarom moet ik jou boel dat die kopstukken wij. Dan troost ik jou wel toe kamer, dat ons naar het doen met de veters oorzaak. Zij zal veel meiden, even als ik jou mensen voor de huis in jouw kamer is gewoon, dan kan ik bitters opgemaakt. Die bitch die betekent maar niet vandaag, dan slaap ik jou vast. Nou wordt ze ook een van de geraaktes in mijn kast. Dan denk ik maar van jou, ik hou mijn boekjes gewoon. Vraag van hem, zo in de waar die boekje woont. Zij is een playboy, zo ik weet niet wat ze in binnen en wil doen niet veel. Maar nou hier, tijdens het hoogste maat, moest er hele vaak aan boekje man. Zij is van, maak het zo shit, zie wat zo maken, dus ik kom meenemen, zo binnen rippen. Moest er hele vaak aan boekje man. Zij is van, leven de hiel, but I've been moving
praat van healing the hood, maar sy lyk so maar ongezonde, daai om tik en vlakke. By the way, hy sê broer wat sy by hom by hy sê broer wat sy by hom by dis het my kasi dink gevat het by jou, man, maar as jy dat ayam was 'n dag. Sy almal jou mense voor gehad vir punte, maar ek kan gesien die loop sy agter. Toe praat sy 'n klomp tak van my man se vrou, dit was 'n kak gedagte. Maar aangezien sy toelaat, dat die van jou toe maak, as sy jou boos moet naai met die pil, dan bring ek so met die voorste paard af handen. Sy wat soms maak hier, dis 'n beddelrik van die fucking comedy. Ek sal een vat op levels higher as ecstasy. En dan hy sy ex, want net maar as ek haar afskiet, dan ek sy ecstasy. En sê ek gewoon die way ek hulle laat breek, as we die nek gaan breek van Charlie ecstasy. En die murder scene van Charlie ecstasy, will be nothing good for Charlie's ecstasy. Dis 'n fucking lyricist is as soon as I'm dancing in his fight I flee. Nou kom die kops af op 'n mosse gesit. Charlie sien, soos hy ekte met outside B. But his views are bright. And his rhymes in that song, it's demon time. And when the saints come off, it's about to get dark. Ek hoor, daar was al meer words in sy put as er los te kraal. Hoe kan sy boos aan boos wil staan, maar jou boos is kraal. Die my kan sy nie staan nie, sy moet jou boos genaal. Because die lus is om een gauw, met meer klappe as die koos betaal. Ek sal jou vir ongeluk, ek chop jou op tot sy onherkenbaar is, as ek jou op beskaal. Ek adres jou as 'n female, want hulle gaan jou identify as male, as hulle jou lichaam die in die pos gaan haal. Sy is jou geluk, want ek sal vir jou vir ongeluk, ek klap vinniger as 'n Afrika vrou wat sy preek aan kop laat zip. Alle paas het die sokkies op moet skit, want aan die grond sal ek 'n ander paas stoor, dat sal ek in jou ongebid, ek bom jou sit, en hang jou oog boven jou onderlip, jokkel kan is in die battlefield so in 'n grip, op 'n rit so met 'n stee in die viaal, dus mense wat blomme pluk, ek maak jou silent op die kool, as ek op jou nommer druk, moet jy vir my genade vraag sy gunsie, en ek is ongestil, soos ouwens wat hulle kinders en drommers sit, sy soek ons vir 'n guns, so hier is my favor, sy lyk so CPR as ek al 10 vingers in jou longe druk, fuck hier in die hoed, want nou klik ek die blok af, want my is double chocolate, gewoon sy so nice, net om te van as die kakkers, hy het gewees dat die raas loon is, maar gat in jou sak is, baas vir die belaas, doe jy niks, fuck al die sien, dat is respect, African language zat in julle raas, in 'n rasio. Hola nou. That's only for it's kind of mouse. Die mense pokken betaal vir jou. Kyk jy soms, want hy die crowd control, but hy pokkel crowd control. Sê dit? Ja, fucking man. My control. Ai, nou praat sy kak. Kyk jy? Want die Peter het sê man, daar's 'n difference between netjies en netjies. Sien jy? Wat wil jy van bekleef vir jou lief as jy honderd vir jou minimalistic? Kan boos wil hy net skiet, maar jy tip kan jy net skiet. Because as jy blok skroei, dan gaat jy in fysieke maat dat jou ma vir jou wegstiek. Dis 'n pampoes my broer. When it comes at night en dan storm ry, dis 'n storm ry. Ek is boelbaas, ek moerbaas voor by ons gemaak toe die storm ry. Sê, nee, flash. Ek is boelbaas en moerbaas voor by ons gemaak toe die storm ry. As nou rainy day wanneer ek 'n storm kry. Sien jy, ek sal die bloed van die storm drein en die gas drein in 'n storm drein. You brown clowns is never penny wise, dis hoekom jy fucking honger lê. Wat jy? Flash. Master push man. Master push man. Yo, nee. Kijk jy, sy is 'n weekend rapper. Wie's onder sy? Die pop was my 9 to 5 dief. Sy is onder my. Only when 'n kind is on top of me is wanneer sy vir my onderkry. Kijk jy, hy was nog nooit geskiet op die Peter heeft sy pijn
Zij was een mooi fucking abuse. Zij maar niet eens goed gekregen. Zij was abuse. Oké, Zij was abuse. Nee, ik praat dat. Hij was niet abuse, maar sexually. Hij maar niet eens goed gekregen. Sinds hij het is goed gekregen, zo dijks in your fucking arrogance. As childhood trauma. Because zo wat zei, lijkt het op is het dat hij letterlijk een groot kop gekregen. Dat is goed een groot kop gekregen. Van sodomy. Fuck it. I should have been in child psychology. Sien dat ik abuse was door jou pa, kan ek jou motie van my daddy's kry, just to fuck with you psychologically. Sy na jou mee gefriet op man. Ek praat saam jou. So I say definition van sodomy. Fuck it, I should have been in child psychology. Sien dat hy abuse of is het weer sy pa, kan hy laat sy motie van my daddy's kry, just to fuck with him psychologically. But when you get dark, I get bored. It's semen time, bitch. When the condom comes in, it's about to get ruined, man. What's my crew? Dit dan, in real life, en ek ken nie hoe my, so politiek. Hy is predictable. Elke pa wat hy spot kan ek tik-tik. Sy fokkel kom is tik-tik. Ek kan sien aan jou gefriet dat sy die tik-tik. Sy moet sy lekker strip aan, van sy is omsteen pilaar. Sy weet dat hy die dik lyk. Hij is een dikke diksin. Hij is een dikte to the dik. Ik predict. Dat is ook al mijn better at goddess in demon time. Hij wil niet om zich al contradict. Kijk hier, ga erin. Zet de pil voor die dan in het toek. Gaat hij obviously die dik. Man, dat is een dik. Hij zei altijd de dikjes. Zijn favorite truc is aan gali pulaunie. Guess wat een brand? Dikjes. Fucking dik choice. Als zij poelen jack en aan diva. You had the lowest line. Soldier boy, al Superman dat hou het dan en na Alina line. Wat het just. Hulle wou dit. Sy sien Raceweek movie. Dat is gewoon pan hy sê sinne must when it's vital. Ek operate in different theaters in Charlie Ecstasy is maar net 'n subtitle. Hy kom in 'n entitled attitude. But ons kan sien by reviews, hy's 'n pioneer. Ek het multiple streams of income. Wat? Hoe trek ek die ryding saam se trailer? Wat? Ons ken nie vir hom nie. You still need parental guidance. Better rap is not your fault. Okay, it's unnecessary. You still need parental guidance. Better rap is not your forte. Sy moet jou plot change. Sy moet steek van vir 'n uur se week kry kan volkyk. Kijk, ik zou voor hoor met een series of pantsers dat hij zijn lenen moet rieken. Hij is in zijn stand-double. Zo enige iets wat hij gaat doen, gaat hij moet rieken. Zien ze? Want daar was nog nooit een gat in mijn zakje. Want vandaag gaat hij geen zak in een gat wees van in mijn oor, want ze nog nooit creatief.
man, laat die man weg, man. Sorry. Alam mo ka, luister na yung sorry. Saya dito sila bigyan ng Hold it down, come on, hold it down. Hold it down, man. Hold down. Sorry. Saya dito kasi ka bigyan ng sorry. Mic control. Ik is gewoon niet, man. Ik denk, dit is gewoon. Ik kan niet zien. Maar is dat allemaal hoor? Yo, voordat mijn ronde beginnen. Ja, man. Meneer Mike Tony, dat kan niet doen. They thought I would retire, but I'm battling still with magical skill. Los zijn body gekneusd met metal en steel. Die bruises op zijn body like zijn spears, blommetjes. Die panic is real. Hij die damage gevoel. Is interested om te zien hoe die dokters al bij living the hill. True perfection against root. Hij was aan. Hij was een nice lane. Hij was een nice lane. Kom ik beginnen. Wow, blijf stil. They thought I would retire, but I'm battling still with magical skill. Los zijn body gekneusd met metal en steel. Die bruises op zijn body like zijn spears, blommetjes, die panic is real. Hij die damage gevoel. Is interested om te zien hoe die dokters altijd living the hill. True perfection against root projection. Dat is me boy. Die is vaak zo met jouw danscareer gaan destroy. Ik spin tops, zoals een McDonald's free toy. Maar als jou weer komt naar spin, it will be the last position. It would you will be boy. Oh, zij zijn man wat die mannen zo sorry mishiel. Salut, ja. Zij laat mannen zitten op de communiceren. Ik is sorry meneer, maak zij maar zijn brillen naar andere mensen hollen. Maar als ik instorm in uw huis, dan voelt ze onder de rivier. Omkant is rivier als ik om gaan besieren. Als ik dag, als ik dag, als ik om gaan besieren. En God gaat niet hier, zo'n is mijn orgaan zal ik moet weer normaliseren. OCD wat formaliseer, because ik maak ze mijn organiseer. Die orgaan is hier. Hou het down, ik zoek hier extra niet. Ik zoek hier extra niet. Luister van mij. Luister van mij, ik zoek van mij hier extra niet. Luister van mij. Luister. Omkant is ik hier als ik om gaan besieren. Als wegdag, als zeedag, als ik om gaan besieren. En God gaat niet hier, zo'n is in mijn orgaan, zal hij nooit weer normaliseren. OCD wat formaliseren, because ik maak ze mijn organiseer. Die orgaan is hier, jouw ziel. Nou deal ze met die flamescape van mijn mis, met die cold steel. Ik heb dope skill, ik is post steel. En zoals open packages, los ik om in een broke seal. Now we can die slow. Die message, blijf stil. Now we can die slow. Die message bipolar. Die switchblade slice yo. Chrome razor, no razor, but ik dice yo. Ik strijk boom, die might grow, but it's never nice. It's software, he get his apple slice. By any killer than iPhone. But hij is een danser, hè. Wel ik houd het van een danser slecht. Ik slide op het dans, no one is steeds there. Als ik op zijn voeten on, ik heb ze binnen in die airplane. Don't take chances because I don't hate dancers. Just a fake dancer. Als ik mijn nakkels poppen loop, dan moet ze stoppen pluk. Ik slaken binnen in de lucht, zal breakdansen. But the future is bright. En jouw rijden is niet. Meneer aanklappen, ik zoek er niet eens. Ik zeg waarom? Meneer aanklappen, maar niet. But the future is bright. En jouw rijden is zo. I still in time. So when the saints come on, it's about to get dark. Ik is zo. Besonderlijke, kwaaddoenende, zonderende, zielhongerende, gehoordier. Met rechte bullets schiet ik jouw mind blank. Dus je moet geen idee. Meer delen ze vlug. Zoals ik hou, ik deel is die schrijf wat ik hoe pak meer geel. Die toekomende dooie volgende boeien, want ze geest geen meer. Niemand kan hier die demonische geest meer keer. Of om red hier voor om te bid. Ik brand met ijver om te verslinden. Ze zijn macht van de gedierte. Laat hulle uitgehongeren. Die is waar die aarde voor jou op gaan skiën. Want zij is geboren aan die oppassen. Want ze hele leven lang als een beatboy. Toen een spin moes op je verloor. Maar na vandaag is het dood stil onder het. En het doet meneer Rafi. Ik zoek hier excellentie. Gewoon wat is zo nice. Ik zoek hier excellentie. Gewoon wat is zo nice. Net om uit te vinden als een kakkers. Zij trouwens ze gaat die rondes verloren niet. Als ze wel gat in hun zakkers. Baas van de plaats. 1-3-0 naar je. Kan niet spreken zijn die poes. Wat vloek en dat is respect voor de kak.
Nee. So hy het dan hy wen die net. Paas van die plaas, don't count your chickens before they hatch. Sy spit bullshit. Ek het kragtige paas gesteek in die kop. Kijk, ik maak die skapen in elkaar. Klas vaak, ik zie zwart skap. Ze zijn vaak gaans. Klas naar. Ze zijn tegen die flits. Maak ik die paas van die klas naar. Zij. Zij. Kijk die. Alle dames. Alle dames. Kijk die. Ik maak die skapen in elkaar. Klas vaak, ik zie zwart skap. Ze zijn vaak gaans. Plaas naar, soos 'n gegreflex maak ek die baas van die plaas naar. Kyk jy, sy moet kyken, die netes, sy sê kyken amongs wolf. Die lelike koei was net gemiauw deur sy goes. Sy just, die lelike koei was net gemiauw by sy goes, maar die donkie, tot julle mos hy so peet. Hy is mos 'n beest, 'n baas met die pen in die peet, maar hy is 'n bestiality, die baas pen in die peet. Fucking koud, sy moet op eiers noem om my broer. Die kop bly kikkeling ten uit soos 'n lui hoer. Gedink hy's 'n animal, wat so Charlie baas van die plaas hoer. Van Charlie se nooit 'n animal soos 'n fucking plaasboer. Nee, wat? Nee, kijk jy. Hy ritme is different, maar ek sing 'n ander category. Sien jy? Hy ritme is different, maar ek sing 'n ander category. Ek ben die battle, I'm so this category. Sien jy? Wie vet like die cookie kop, jy kan ons syndicate vir Greece. Sien jy? Wie vet like die cookie kop, jy kan ons syndicate vir Greece. Pocket, ek is old fashioned, hy sien swag, uitgevat like hy heb 'n cat degree. Nee? My basis kost vir die hond as ek 'n cat pedigree. My basis kost vir die hond as ek 'n cat pedigree. Sien jy, ek sê die cat centipede, die cat is symmetry. Sy sien die plaas van Anna in 'n symmetry. By die derde ronde, resurrecte die cat, net om hom weer vlek te red, die cat is straight in die cat symmetry. Zij is een afdrukker, een copycat. Je gaat het bier zien, zij is een afdrukker, een copycat. Jouw piezen dat zou pillen, want het is een copycat. Maar ik zou voor jou moer met een tron copycat. Sluit jou toe in de kamer en laat de groep moffies jou copycat. En laat hij zelf moffies zijn op jou en zij copycat. Hy was in sy vrou te zijn. Hy wil mos in sy imitate. Sien sy, en sy oor is imigrate. Maar sy moet hy is die pof. Dit is aan beter as hy van sy imitate die imit van hy imit. Dit is aan beter as hy nie. But when you get bored, I get bored. A seaman can bitch. When the condom comes off, it's about to get wrong. Vangen minuten man. Kijk hier. Wanneer hij praat van sotswat, praat hij van kamsots. Die dan heeft die kop lief. Ze is een babbelas, want hij praat van kopskiet. Maar die piet is maar niet lief voor die goed wat hij die kop schiet. Hij kan zelf wel zien, hij knie koppen, toxic. Dus hij eerst die dier die lijkt in die kop ziek. Zij zien, koppen van koppen met koppen, maar koppen hou niet van die kop die jullie. Die way ik speel met die woordkop, zo jouw kop is een kop, en kop is een kop voor jouw klop, van koppen hou niet van als ze
lang in die kop speel nie. But honestly, to be a sex addict was a struggle, bro. POV, my BBC and your BBW. Pocket man, you have become a semen time, and in the meantime, he declared this, he wants a man's meal, cream pie. Kijk, wat hij nog voor die freakers komt. Zij zien nou nou dikkie. Hij sang op. Zien zij, he want to pump your ride. Hij doet rumjokes. Honestly, hulle verlei jou. Hy moet vir ons so meisie jou. Kyk na sy piel tot ratio. Dan gaan jy sien die na sy baie demand perform as we is performing for ratio. Sien man, maar hy het iets soms hy se man. Sy sê vir man. Hy gaan my wys tot die basems op die ryte aan. Hy hoef van hy double A in jou first aan, sy binnepraat is buite aan. Daar was nog nooit 'n gat in my sakkie. Maar vandaag had ik zak op jou soos 'n lasbrief. Want in my oë was jy nog nooit creatief.